Hoe groot is het probleem voor de starters in West-Friesland? Mega. En die mening van de makelaarsvereniging West-Friesland delen deze jongeren uit Zuiberkarspel en Benningbroek. Ze schreven een brief aan de gemeente Medemblik en spreken in tijdens een commissievergadering. Want door het tekort aan woningen worden ze tegen hun zin hun dorp uitgejaagd. Ik wil graag bij mijn vrienden in de buurt blijven wonen. Ja, maar dat wordt ons op deze manier wel vrij lastig gemaakt, zeg maar. Dus we willen graag huizen bouwen. En zodat het verenigingsleven ook blijft bestaan bij ons. Want we zijn allemaal vrijwilligers. En op het moment dat we allemaal uit het dorp weggaan, dan gaan de clubs ook ten onder, denken wij. En het is niet alleen een probleem in Medemblik, maar in heel West-Friesland. Een zoektocht op Funda naar woningen tot 200.000 euro leert ons dat er maar 113 zijn in de hele regio. Veel te weinig. Zeker omdat niet alleen starters interesse hebben in die woningen. Maar ook voor degene die bijvoorbeeld bij huur te veel verdienen om een sociale huurwoning te krijgen. Te weinig verdienen om een wat duurdere woning te kopen. Arbeidsmigranten zitten op de goedkopere woningen. En dan hebben we ook nog een hele groep met startende beleggers, noemen we het maar eventjes. Die denken van, hey, die woningmarkt, daar is een hoop schaarste. Daar kan ik een goed rendement maken. Op de bank levert het niks op. Dus ook die zitten allemaal in de buurt van de starterswoning. Ook zijn boodschap is snel woningen bouwen in heel West-Friesland. Dat zegt de Medemblikse politiek ook te willen. Maar de provincie die ligt dwars. En dus zijn ze blij met de oproep van de jongeren. Want in Haarlem, op provinciehuis, moeten ze weten, hier in deze regio moeten woningen gebouwd worden. Dat is zo ongelooflijk belangrijk. En de gemeente wil wel. Er zijn ook bestemmingsplannen beschikbaar. Maar zij houden dat tegen. Het is ongelooflijk frustrerend. De provincie ontkent de kritiek en zegt dat er voldoende mogelijkheden zijn om te bouwen in West-Friesland.